Het is halverwege de nacht en donker in de straat. Als niemand kijkt, doe ik een landmeter na. Ik strek mijn armen voor me uit en maak van duimen en wijsvingers een rechthoek. Veel staat stil omdat het niet bewegen kan. Maar nu ik door mijn knieën zak, komt het einde van de straat omhoog. Overbuurmeisje rent van voordeur naar slaapkamer. Met één veeg schuift ze het uitzicht opzij. Het licht daar is veel kleiner dan het donker buiten en toch wint het licht. Ze zwaait naar de straat die onder de jongen doorbeweegt. Er vliegt een vogel op als hij de deur dicht slaat. Of het is de wereld die 10 meter dieper het heelal inzakt. Elk stuk grond moet in kaart worden gebracht. Straathoeken lijken afscheid van elkaar te nemen, elk hun eigen kant te kiezen. Ik heb medelijden met het verkeersbord dat alleen maar tegenhoudt, stoeptegels en asfalt die de modder in bedwang dienen te houden. Ik lik aan de huizen. Ik kniel neer naast de pijlen om te vragen waar ze naar wijzen. De diepte van een put tel je door er een steen in te gooien. De straatlengte door een zin verdeeld in komma's voor je uit te rollen. Waar ik moet zijn. Legenda en plattegrond liggen als een stad in mijn handen. Onder een pianodeuntje in mijn oren neem ik mij voor alleen rechtdoor te mogen lopen. Ik kom langs de speeltuin en wasseretten. De brug draai ik naar mijn hand zodat ik hem over kan steken en uitkom bij de Billy the Kid Saloon. Het subtropisch zwemparadijs en de supermarkt. Voor ik tegen de buitenmanege aanloop, draai ik het terrein in mijn handen, handig rechtsom en wandel nog steeds rechtdoor, geen millimeter afgeweken, langs de overdekte manege. De sportvelden, ponyweiden en de Wigwam Miniclub naar het Fort Kids. Daar draai ik de kaart 360 graden en kom uit waar ik sta, dat is uitkijkend op het huis waar ik moet zijn. Als ik op de drempel sta, vouw ik de legenda en plattegrond op. Ik raak het verschil aan tussen wat je wel en niet bewegen kan.
weet hij dat wij weten wat hij denkt als hij haar mist. Dat hij in de hal van zijn nieuwe flat nog vlug zijn binnenzakken vult met haar overwanten. Zodat het vermoeden haar weer te zien dicht bij zijn hart blijft. Weet hij dat wij weten dat hij de voering van zijn jas heeft volgepropt met foto's, zodat zij hem omarmt als hij naar ons toe fietst. Dat hij in de schaduw van de oude weg naast de witte steen gaat staan en de bomen in herinneringen naar zich toe telt. Weet hij dat wij weten dat als tussen de stammen onze kinderstemmen klinken, hij aan haar rode rok denkt. Weet hij dat wij weten dat het een minuut of 10 zal duren voor hij ons allemaal gevonden heeft. Feest is in volle gang. Laag en langzaam drijven wolken over. Op mijn rug, liggend in het gras, bestudeer ik karakter en opbouw, omtrek en dichtheid. Het vermoeden dringt zich op dat in die massa iets ligt opgeborgen, dat dansen een oerdrift is waarbij de gasten hun handen in de lucht gooien en graaien naar wat er in de wolken zit. Dit is het soort graaien waarvan je niet weet of je iets te pakken hebt. Zwart bezondigt zich aan het luidruchtig indrukken van de klok. Wit verandert tijdens het spelen onder hoofdspanning in een beest. Zwart levert hardnekkig verweer. Wit zet gericht de tegenaanval in. Zwart ontdoet zich van de vijandelijke voorpost die een doorn in zijn vlees dreigde te worden. Wit beëindigt zijn reis op hetzelfde punt als van waar hij vertrokken was. Zwart formeert een hekstelling met niet twee, maar drie schijven. Wit probeert de hekstelling op te blazen. Zwart laat een vijandelijk schut tot damkronen. Wit weet dat dit schijn of het tot enorme complicaties kan leiden. Zwart bevindt zich op bekend terrein. Wit houdt met twee schijven drie vijandelijke stukken onder schot. Zwart reageert zo scherp mogelijk. Wit, een misgreep, schijfverlies is onvermijdelijk. Zwart laat een kleine doorbraakcombinatie volgen. Wit voelt het belang van dit nuttige zetje. Zwart activeert het non-actieve stuk. Wit, er resten nog twee verdedigingen. Wit moet overwinnen.
wit loopt tot kolen vast. Wit wordt in een onhoudbare situatie gemanipuleerd. Zwart beslist met vernietigende rondslag. Wit wordt helemaal kaal geplukt. Wit geeft het op. De gasten verplaatsen zich kriskras op het grasveld in de tuin, gulzig ademend. Ik neem een hap van de nacht, knijp mijn neus dicht en houd mijn lippen stijf op elkaar. Na verloop van tijd vertoon ik het gedrag van een wolk. Zo lang mogelijk wil ik denken dat de nacht in mijn longen op adem zal komen. Iemand stelt voor rondjes van het donker te blazen. Onder begeleiding van salsa muziek dijen we het heelal uit. Als de berekeningen kloppen, dan staat bijna alles op zijn plek. Dank u wel. Dank u wel.